Het gebouw dat nou delzet wordt kost het goed €750.000 en wordt voor een groot part betaald door de gemeente Gaasterland-Sleert en de provincie. Nou, we zijn hier in ombouw zijn het dorpshuis. Dit is de grote zaal. En als we daarheen zoeken, dan heeft het podium, maar aan weerskanten een beetje een ronde. Er zit achterin hebben we nog een wc gepland. Want ja, als ze op het toneel moeten, dan worden ze wel eens wat zenuwachtig. Dus dan moeten ze niet meer even naar de wc hoe apart. Waarom woon je hem zo graag in het dorpshuis, hè? Nou, omdat er gewoon vraag is naar een dorpshuis hier in Sondel. Wij moeten, als wij iets willen, moeten wij vaak uitwijken naar een ander dorp daar. En dat hebben we nou net, we hebben lust dat we de activiteiten zoveel mogelijk in het eigen dorp horen. En dat kon niet, gewoon daar. Sondel woe al tientallen jaren een dorpshuis, maar daar wie in het verliezen net een plak voor. Een aantal jaren verlien kan er wel eens een stuk grond vrij en kon er lang om begonnen worden met de plan. Enkele tientallen dorpsbewoners zijn al man als vrijwilliger dwalen met de bouw. Wij halen het plastic eruit en zetten er casino erin. Kunst of casino komen erin. Hoe vaak ben je hier nou? Ongeluk, soms 1 keer in de maand ongeveer. Het verschilt nou. Ze zijn ski, maar dus die een keer dan komt hij en dan zijn die in ploegen verdeeld. Ik vind het eigenlijk gewoon leuk eigenlijk. Dan heb je ook iets te doen eigenlijk dan. Dus je gewoon thuis te zitten en dat vind ik een beetje saai. De initiatiefnemers zijn positief voor de toekomst van zo'n groot dorpshuis in een Lietsdorp met goed 450 inwoners. Je moet het al wat leegdrempelig horen. Je moet net te veel hier rekken. Het bier moet, of tenminste de consumptie, je moet net al te heeg horen. En je moet op vrijwilligers draaien. Hè? Dat is de manier. Het is de verwachting dat het dorpshuis in december in gebruik genomen worden kan.